In mei 2025 hebben we een cruise gemaakt met de MSC Virtuoso vanuit Southampton. We hebben deze cruise gecombineerd met een citytrip Londen. Ga met ons mee en we laten je plekken zien waar je misschien niet gelijk aan zult denken. Zo gaan we bijvoorbeeld naar met groen overgroeide ruïnes van een oude kerk. En we gaan prachtige street art bekijken in onder andere de wijk Shoreditch en de graffiti-tunnel Leake Street Arches vlakbij Waterloo Station. We zijn met de Eurostar naar Londen St. Pancras International gereisd. We gaan vanaf hier met de Thameslink-trein naar de wijk Greenwich. We overnachten bij het Doubletree by Hilton Hotel. In Londen kan je in- en uitchecken met je telefoon. Als je meerdere bankpassen actief hebt, zorg ervoor dat je dezelfde bankpas gebruikt voor zowel het in- als uitchecken. Schrik op de eerste dag niet van het hoge bedrag dat wordt afgeschreven. Dit is een reservering en het juiste bedrag is de volgende dag verrekend. De Thameslink gaat rechtstreeks naar Greenwich. Je bent er in ongeveer 25 minuten. Dat je niet hoeft over te stappen ga je enorm waarderen. Veel van de metrostations hebben geen lift of enkel voor een paar perrons. Als je met zware koffers een groot aantal trappen op en af moet, dan word je daar niet vrolijk van. Als je meer wilt weten over het openbaar vervoer in Londen en hoe je kan betalen met je telefoon, laat dan een berichtje achter in de reacties van dit filmpje en we proberen er zo snel mogelijk op te reageren. Vanaf de halte Greenwich is het ongeveer 15 minuten lopen naar ons hotel. Het Doubletree by Hilton Hotel is een prima hotel. Onze kamer was netjes en het had in principe alles wat we nodig hadden voor een kort verblijf. Wat mogelijk wel een minpuntje is de badkamerdeur. Deze is van glas. Er zit wel folie met tekst op, maar toch kan je zien wat de ander in de badkamer doet. Afhankelijk van met wie je bent kan dit vervelend zijn. Naast het bed zijn voldoende stopcontacten om medische apparatuur zoals een CPAP aan te sluiten of om je telefoon op te laden. We hebben onze koffers achtergelaten en lopen richting het National Maritime Museum. Onderweg komen we al snel deze karakteristieke Engelse telefooncellen tegen. Bij de ingang bij St. Mary's Gate, vlakbij het Maritime Museum, staat dit standbeeld van King William IV. Koning William IV, geboren in 1765 en overleden in 1837, werd koning op zijn 64ste en had als bijnaam de Sailor King. William IV had een sterke binding met de marine. Hij diende lange tijd in de Royal Navy. Veel musea in Londen kan je gratis bezoeken, zo ook dit museum. Het museum richt zich op verschillende aspecten van de maritieme geschiedenis, van ontdekkingsreizen en handel tot oorlogen en maritiem onderzoek. Het bevat onder meer 2 miljoen objecten, waaronder schilderijen, navigatieinstrumenten, scheepsmodellen, uniformen en historische documenten. Helaas kwamen wij redelijk laat aan bij het museum en ging het museum al snel sluiten. We hebben daardoor maar een heel klein deel kunnen bekijken. We gaan graag nog eens terug als we wat meer tijd hebben. Bij de ingang van het Maritime Museum vind je het bijzondere kunstwerk Nelson's Ship in a Bottle. Het is een schaalmodel van HMS Victory, het vlaggenschip van vice-admiraal Horatio Nelson tijdens de slag bij Trafalgar in 1805. Het is gemaakt door Yinka Schöneberger en wordt beschouwd als het grootste schip in een fles ter wereld. Het museum is gevestigd in een reeks historische gebouwen, waaronder het imposante Queen's House, dat oorspronkelijk een koninklijk paleis was. Om jullie een indruk te geven lopen we hier in sneltreinvaart van het Maritime Museum naar de hoek van het Queen's House. Onderweg wordt er nog even vriendelijk naar ons gezwaaid. Vanuit het Queen's House heb je een mooi uitzicht over het Royal Naval College. Nog even snel een stukje door dit indrukwekkende gebouw. We lopen verder richting het Royal Naval College. De indrukwekkende gebouwen van het Royal Naval College zijn ontworpen door architect Sir Christopher Wren. Deze architect ontwierp ook St. Paul's Cathedral. Nog even omdraaien om een foto te maken van het Queen's House.
Het Royal Naval College is gebouwd op de plek van het voormalige Palace of Placentia. Hier zijn onder andere Henry VIII en Elizabeth I geboren. Het Royal Naval College werd oorspronkelijk opgericht als Greenwich Hospital in 1694, bedoeld als rust- en verzorgingshuis voor veteranen van de Royal Navy. Vanaf 1873 werd het Royal Naval College een opleidingsinstituut voor marineofficieren. Een van de bezienswaardigheden van de Royal Naval College is Painted Hall, een meesterwerk van Sir James Thornhill dat ook vaak de Britse Sixtijnse kapel genoemd wordt. Het is een enorme zaal met indrukwekkende muurschilderingen die het leven van de Engelse zeelieden uitbeelden. Helaas is het na 5 uur en is Painted Hall gesloten als we aankomen. Als we langslopen is er net een bruid aan het poseren voor een fotoshoot. Dat levert mooie plaatjes op tussen deze prachtige gebouwen. We lopen weer verder en komen onder andere langs het standbeeld van koning George II uit 1735. Vanaf hier kijk je over het schiereiland Isles of Dogs, met daarop wolkenkrabbers van de Canary Wharf. De naam Canary Wharf komt van de Canarische eilanden, waarmee vroeger veel fruit werd verhandeld. In de verte zie je de O2 Arena op Greenwich Peninsula. We zouden hier niet naartoe gaan, ik vertel je later waarom. We lopen verder richting de Cutty Sark. De Cutty Sark is een Britse theeklipper, gebouwd in 1869 in Dumbarton, Schotland, voor de Job Willis Shipping Line. De Cutty Sark kon snelheden bereiken tot 17,5 knoop, dat is ongeveer 32 km per uur, en was een van de laatste en snelste zeilschepen voor de opkomst van de stoomschepen. In 1954 werd ze een museumschip in Greenwich. In 2007 werd ze ernstig beschadigd door een brand, maar na een restauratie van 25 miljoen pond werd ze in 2012 heropend door koningin Elizabeth II. Vandaag de dag kun je er zelfs onder de romp lopen. We lopen weer verder. We hebben namelijk gereserveerd bij het restaurant de Cutty Sark. Onderweg lopen we langs de Trafalgar Tavern. Deze pub is geopend in 1837 en kent een rijke geschiedenis. Je kan hier typische Britse gerechten eten en het is, zoals je kan zien, behoorlijk populair. De Cutty Sark is een pub die al meer dan 200 jaar in bedrijf is. Sinds 1951 heeft het de naam de Cutty Sark Tavern, vernoemd naar het schip de Cutty Sark waar we zojuist langs zijn gelopen. De pub ziet er erg mooi en authentiek uit. En het eten is erg lekker. Als je een tafeltje bij het raam krijgt, dan heb je ook nog eens mooi uitzicht over de rivier de Theems. We gaan via de Royal Observatory Greenwich teruglopen naar ons hotel. Het observatorium is wat hoger gelegen en we verwachten dat we vanaf daar erg mooie foto's van de zonsondergang over Londen kunnen maken. Het Queen's House met Canary Wharf op de achtergrond ziet er prachtig uit vanaf hier. We gaan weer verder. Het is best nog een klim naar boven. Maar het levert wel erg mooie plaatjes op. Gelukkig, we zijn er.
Boven staat ook het standbeeld van generaal James Wolfe, welk in 1930 is geschonken door het Canadese volk. Generaal James Wolfe, geboren in Greenwich, is beroemd om zijn rol in de slag om Quebec in 1759. Vanaf hier heb je een prachtig uitzicht over Queen's House, Royal Naval College, Canary Wharf en andere markante gebouwen van Londen. De zonsondergang maakt het extra bijzonder. De volgende ochtend beginnen we met een ontbijt in ons hotel. We willen vandaag weer veel bekijken, dus we zijn daarom vroeg opgestaan. In het restaurant zijn we een van de eerste. Er is voldoende keus van koude en warme gerechten. Je kan er zelfs je eigen pannenkoeken maken. Helaas was bij ons het beslag bijna op en kwamen er alleen hele kleine pannenkoekjes uit. We willen vandaag met de Uberboot van Thames Clippers op pad gaan richting de Tower Bridge. Van daaruit willen we naar een heel bijzondere plek gaan, St. Dunstan in the East Church Garden, en daarna gaan we street art bekijken. Thank you. Thank you. Als je van cruisen of varen houdt, dan raden we je aan om in ieder geval 1 keer met de Uberboot te gaan. Het schip vaart lekker snel, wat wij in ieder geval erg leuk vinden, en daarna zie je onderweg ook nog van alles. Alsof je een rondvaart maakt, maar dan voor de prijs van openbaar vervoer. Wij betaalden ongeveer €8 voor een stuk van Greenwich naar de Tower Bridge. Nadat we zijn aangekomen bij de pier van de Tower Bridge, lopen we eerst een rondje rondom de Tower of London. Als je de Tower of London wilt bezoeken, dan moet je een kaartje kopen. Na de Tower of London lopen we door naar de Tower Bridge, een icoon van de stad Londen. Vanaf de Tower Bridge heb je onder andere uitzicht op de Shard. Met zijn 309,6 meter is dit het hoogste gebouw van het Verenigd Koninkrijk. Aan de overkant van de Tower Bridge heb je de wijk Bermondsey, met deze historische straat Chat Thames. De straat wordt gekenmerkt door kinderkopjes, bakstenen pakhuizen en ijzeren loopbruggen die vroeger goederen tussen gebouwen vervoerden. In de 19e eeuw was Chat Thames onderdeel van het grootste pakhuiscomplex van Londen. Tegenwoordig zijn de pakhuizen omgebouwd tot luxe appartementen, restaurants en galerieën. We gaan weer terug over de Tower Bridge. En omdat we nog heel veel te bekijken hebben, voeren we de snelheid wat op. Als eerste gaan we naar St. Dunstan in the East Church Garden. St. Dunstan in the East Church Garden is een van de meest betoverende plekken in hartje Londen.
verscholen tussen de ruïnes van een eeuwenoude kerk. De ruïnes van de kerk en het groen wat er doorheen groeit maakt dit een van de meest fotogenieke locaties. De kerk van St. Dunstan in the East heeft een rijke en lange geschiedenis die teruggaat tot de 11e eeuw. Het was oorspronkelijk een parochiekerk gewijd aan St. Dunstan, een Benedictijner monnik en later aartsbisschop van Canterbury die in de 10e en 11e eeuw leefde. In 1666 raakte de kerk zwaar beschadigd door de grote brand van Londen. De beroemde architect Sir Christopher Wren ontwierp daarna onder andere een nieuwe toren. Tijdens de Blitz in 1941 werd het grootste deel van de kerk opnieuw verwoest door Duitse bommen. In plaats van herbouw koos men in 1967 voor een unieke oplossing. De ruïnes werden omgevormd tot een openbare tuin die in 1970 werd geopend. We gaan weer verder. Als eerste gaan we naar de wijk Spitalfields. Hier is een street art route, maar ook Spitalfields Market. Dit is een enorme inpandige markt waar van alles te krijgen is. Tegenover Spitalfields Market is de Christ Church Spitalfields. De kerk is gebouwd tussen 1714 en 1729 en ontworpen door de meest beroemde architect Nicholas Hawksmoor, leerling van Christopher Wren. Ramon en ik zijn allebei gek op street art en in Londen is prachtige street art te vinden. Je staat er soms versteld van hoe mooi en realistisch ze het kunnen maken en je kan het allemaal gratis bekijken. We beginnen onze street art wandeling in Fashion Street, waar we onder andere dit prachtige kunstwerk vinden van Mr. Sense. Dit is een kunstwerk van Jimmy C. De muurschildering toont een portret van café-eigenaar Danny toen ze 3 jaar oud was, samen met haar grootvader Joe, zelf café-eigenaar in de jaren 30 in Oost-Londen. Danny zette de familietraditie nu voort met Joe's Kid Café in Fashion Street. In Seven Stars Yard, een zijstraat van Brick Lane, vind je deze prachtige street art. Wil je hier meer over weten? Kijk dan de video London Street Art and Graffiti Tour, including Banksy, van Tours by Foot. We zullen een link hiernaar plaatsen in de beschrijving van dit filmpje. Een erg interessante video over street art in Londen en de artiesten die daarachter zitten. Dit is mogelijk een Banksy. In Brick Lane vind je deze prachtige muurschildering van Audrey Hepburn door de in Londen wonende Franse kunstenaar Zabou. Vanuit Brick Lane slaan we rechtsaf Hanbury Street in. Er zijn zoveel bijzondere kunstwerken in deze straat die je aandacht trekken, dat je bijna deze mooie muurschildering van Mr. Sense over het hoofd ziet. We zullen een link in de omschrijving plaatsen naar een website waar je de meeste street art routes in Londen kan vinden. Hou er overigens ook rekening mee, hoe mooi het kunstwerk ook is, andere kunstenaars er op een gegeven moment gewoon overheen schilderen of spuiten. Het kan dus zomaar zijn dat het kunstwerk op de website niet meer terug te vinden is in de straat waarnaar verwezen wordt. De grote schildering van de kraanvogel is van artiest Peter Rowe. Dit is Colours of the Heart, gemaakt door de artiest Jimmy C. In de volgende muurschildering heeft Jimmy C. het kleurrijke landschap met de bloemen en lucht geschilderd. Takis Patin heeft de muren en het beton geschilderd, omdat hij dit ervaart in zijn thuisland Palestina. De klaproos staat symbool voor hoop en herinnering. Dit is een muurschildering van de artiest Pleckham. Helaas hebben anderen over zijn werk heen geschilderd, erg zonde wat ons betreft. Google maar eens op Street Art Pleckham Hennes Street, daar kom je plaatjes tegen van hoe het er origineel uitzag. Pleckham heeft meer muurschilderingen gemaakt in Londen, allemaal in dezelfde karakteristieke zwart-wit illustratieve stijl. In de straat White Row is deze schildering gemaakt op de rolluiken van Dry Cleaners en Shirt Service. Het is hoogstwaarschijnlijk het werk van Britse kunstenaar Run. Zijn echte naam is Giacomo Buffarini.
We lopen door naar Toynbee Street, waar ook mooie street art te vinden is. Zoals deze van Fatcap Sprays. De kunstenaar staat bekend om het samenvoegen van straatkunst met popcultuur in een levende neontint. Als je deze leuk vindt, zoek dan eens op internet op zijn naam Fatcap Sprays om meer van zijn werk te zien. Deze muurschildering van Ed Waskerski vind je ook in Toynbee Street. Waskerski heeft nog meer prachtige muurschilderingen in Londen. Google maar eens op Ed Waskerski. Dit is Quaker Street, met street art van Mr. Sands. Antropomorfe zwarte katten voor een Londense skyline, inclusief Big Ben. Via Wheeler Street lopen we vanuit de wijk Spitalfields richting de wijk Shoreditch, waar ook prachtige street art te vinden is. Voordat we door de tunnel lopen, zien we deze prachtige muurschildering van Abraham O. Aan het einde van de tunnel vinden we deze schildering in pop-art-stijl van een koppel in een romantische pose. Het is een kunstwerk met een duidelijke boodschap over de manier waarop mensen zichzelf centraal stellen. Het kunstwerk is waarschijnlijk gemaakt door de artiest D-Face. Als we door de tunnel lopen, zijn we in Braithwaite Street. De schildering van de roze vrouw links is een schildering van David Speed. Het gebruik van deze kleur roze is kenmerkend voor zijn werk. We lopen door en komen in Bethnal Green Road met Auto Racing Graffiti op het Sky Guild Gaming Centrum. We gaan rechtsaf Scatler Street in. De muren zijn hier gevuld met graffiti zoals je kan zien. In de wijk Shoreditch kom je overal wel graffiti tegen. Hier lopen we in Rivington Street. Gelijk na de tunnel gaan we rechts. Hier kun je onder andere dit kunstwerk van Banksy zien. Maar hier zijn er nog veel meer prachtige kunstwerken te vinden. Zoals deze van Björn Scribbles. Het lijkt op het witte konijn van Alice in Wonderland. En deze Never Be Afraid to Reinvent Yourself. Of deze van Otto Shade. Otto Shade maakt prachtige surrealistische muurschilderingen. Google maar eens zijn naam om meer van hem te zien. We nemen een echte Engelse bus om richting Waterloo Station te gaan. Vlak bij Waterloo Station heb je namelijk Lee Street Arches, die ook wel de Graffiti Tunnel wordt genoemd. Wij snappen wel waarom. Hier zijn zoveel muurschilderingen, te veel om op te noemen. Ze zijn bijna allemaal even indrukwekkend. Terwijl we door de tunnel lopen, worden er alweer nieuwe kunstwerken gemaakt. En ook gewoon prachtige schilderingen op het plafond. Hoe hebben ze dat toch gedaan? Ik snap dat ze waarschijnlijk een hoogwerker of steiger hebben gebruikt, maar je moet toch echt kunstenaar zijn dat het er zo mooi uitziet als je er onderdoor loopt. Ramon gebruikt hier een 360 graden camera om hier een goed beeld te geven van hoe groot de tunnel is en hoeveel muurschilderingen er zijn. Deze vinden Ramon en ik ook heel bijzonder. Op afstand lijkt het alsof je naar een foto kijkt. We hebben de artiest niet kunnen achterhalen. De schildering lijkt te zijn gesigneerd met XAB XAB. Deze prachtige kunstwerken zijn van Slay One. Heb je zelf tips voor mooie street art? Laat het ons alsjeblieft weten in de reacties van dit filmpje. Weer zo'n prachtige schildering op het plafond. Deze is gemaakt door Olivier Roubieux. De vrouw lijkt je echt aan te kijken. Bij onderzoek naar deze schildering is Ramon erachter gekomen hoe ze zo'n plafondschildering maken. Ze gebruiken een beamer om de afbeelding op het plafond te projecteren en daarna schilderen ze het een soort van over.
We zullen een link in de omschrijving plaatsen naar de website die meer vertelt over dit kunstwerk. Zo'n tunnel vol graffiti is natuurlijk ook een prachtig decor voor het opnemen van je nieuwe rapvideo. In de tunnel is ook nog een stukje zijtunnel. Het is zeker de moeite waard om hier ook even te gaan kijken. Als je binnenloopt, word je aangekeken door verschillende ogen. De schildering van de tank is een schildering van Banksy. We hebben de tunnel achter ons gelaten en lopen naar Piccadilly Circus, waar we bij het Hard Rock Café willen gaan eten. Op de Golden Jubilee Bridges heb je een mooi uitzicht op het reuzenrad de London Eye. Op de route naar Piccadilly Circus lopen we over Trafalgar Square. En we nemen een kleine omweg zodat we Leicester Square kunnen bezoeken. Op Leicester Square heb je beelden van iconische figuren, zoals Mr. Bean. Daar wil ik ook wel even mee op de foto. Zo te zien ben ik niet de enige. Maar na even wachten is het wel gelukt. Er is ook een beeld van Beertje Paddington. En van Charlie Chaplin. Bugs Bunny, Harry Potter, Mary Poppins. Aan de rand van het park vind je dit gebouwtje met daarbovenop een beeld van de dikke en de dunne, oftewel Laurel en Hardy. We lopen weer verder richting Piccadilly Circus. Bij het oversteken zie je hier in de achtergrond de poort van Chinatown. We hebben niet gereserveerd bij het Hard Rock Café en moeten een uur wachten voordat er een tafel vrijkomt. We gaan even naar buiten om wat rond te lopen op Piccadilly Circus. Daar zijn een paar straatartiesten bijzondere dance moves aan het uitvoeren samen met mensen uit het publiek. Now. We gaan naar binnen om nog even door de winkel te lopen en om nog even deze selfie te maken. Eindelijk is het zover. Er is een tafel voor ons beschikbaar. Het glas wat Ramon hier heeft, heeft hij mee naar huis mogen nemen. Ramon kreeg bij de faillitas alles los aangeleverd en kon daarmee zelf zijn pannenkoekjes samenstellen. Dat is goed bevallen. We hebben prima gegeten en gedronken bij het Hard Rock Café. We lopen nog even rond op Piccadilly Circus en gaan daarna terug naar het hotel. Morgen reizen we met de trein naar Southampton en gaan we op cruise met de MSC Virtuosa. Na de cruise hebben we nog 1 dag Londen. We hebben een prachtige cruise achter de rug en komen 's morgens vroeg aan in Southampton. Als je onze volledige cruise wilt zien, bekijk dan onze video MSC Virtuosa Cruise Noord-Europa. We zullen een link in de omschrijving plaatsen en aan het eind van deze video. Je kan je ook abonneren op ons kanaal voor meer cruisevideo's, allemaal Nederlands gesproken. Voordat we naar huis gaan hebben we nog 1 overnachting in Londen. We slapen in het Hilton London Euston. Het hotel is centraal gelegen en is in de buurt van St. Pancras International, het treinstation van waar de Eurostar-trein naar Rotterdam vertrekt. We hebben een prachtige kamer en de bedden sliepen heerlijk. Het Hilton Hotel zit naast St. Pancras Church met deze bijzondere Griekse beelden. Het is vandaag lekker weer en we gaan vandaag onder andere naar National History Museum. Maar nu eerst cookies.
Nou, we zijn in Londen, in Russell Square. En we zijn net bij Ben's Cookies langs geweest. Want ik had op een Facebookpagina gevonden dat hij de beste cookies van Londen zou hebben. Het zijn er een beetje veel geworden, want we wilden er 4 kopen. Maar ja, als we er 5 kochten, kregen we er nog 2 gratis. Dus ja, een hele lading met koekjes. Ik zal er dus eentje uithalen om te laten zien. Oh, hij is Nou, dat is er één. Die gaan we uittesten. De koekjes waren erg lekker en met deze hoeveelheid koekjes hebben we ook gelijk geluncht. Je hebt de duif in de achtergrond misschien al eerder voorbij zien komen. Deze duif was zeer geïnteresseerd in onze koekjes en liep constant om ons heen. Waarschijnlijk een kenner. De duif heeft onze kruimels opgegeten. Na Russell Square Gardens gaan we verder naar de Post Building Roof Garden. Wat je hier ziet is niet de trap naar boven, het is een oude spiraalglijbaan die wordt gebruikt om de post te sorteren. Je kan met de lift naar boven naar het dak en de toegang is gratis. Het is geen superhoog gebouw, maar omdat de bebouwing eromheen niet heel hoog is, heb je toch een mooi uitzicht vanaf deze plek. Daarnaast is het ook nog eens leuk ingericht met verschillende planten en bloemen. Het gebouw was vroeger een Royal Mail sorteercentrum en bevatte zelfs een station van de ondergrondse Mailrail. De Mailrail was een postmetro die 22 uur per dag brieven vervoerde onder Londen. We gaan weer verder en gaan naar het National History Museum. Een erg mooi gebouw, maar ook erg groot zoals je ziet. Je bent even aan het lopen om bij de ingang te komen. De toegang tot het National History Museum is gratis. In het museum hangt onder andere dit indrukwekkende skelet van een blauwe vinvis. Er is enorm veel te zien in dit museum. Als je wilt kan je waarschijnlijk de hele dag doorbrengen. Wij beperken het tot een paar uurtjes en gaan weer verder. Onderweg komen we nog dit mooie boekwinkeltje tegen. We willen nog naar Greenwich Peninsula om de Greenwich Peninsula's Free Art Trail te lopen. Het is vandaag mooi weer, dus we willen met de Uberboot gaan. Onderweg komen we langs het reuzenrad de London Eye. We vertrekken met de Uberboot vanaf de Tower Millennium Pier, vlak bij de Tower Bridge. Prachtig om met dit mooie weer onder de Tower Bridge te varen. Daar komt nog even een politieboot voorbij. De Greenwich Peninsula Free Art Trail viel zwaar tegen. Je kan Greenwich Peninsula vergelijken met het gebied rondom Ahoy. We gaan met de metro richting ons hotel.
Vlak bij ons hotel heb je het Italiaanse restaurant Prezzo. Hier hebben we heerlijk gegeten. Daarna zijn we koffers in gaan pakken en zijn we gaan slapen. Morgen op tijd op voor de treinreis met de Eurostar naar Rotterdam. Vond je deze video leuk? Geef ons dan een duimpje alsjeblieft. Wil je meer leuke video's zien? Abonneer je dan op ons kanaal Dutch Travel Couple. Bedankt voor het kijken. Doei!